De eerste keer op het Zomerparkfeest, maar ja. Ik denk niet zonder reden. Nee, nee, dat is natuurlijk weer een revival. Ik heb het liedje van Venlo, van de carnaval, kwam Dario mee aan. Die zegt, oh, hij zegt, moeder, ik heb zo'n mooi liedje. Hij zegt, en ik hoor alsmaar onze stemmen daar. Ik zeg, ja, wat is dat dan voor die? Toen hoorde ik het, toen zei ik, ja, maar dat heb ik op de carnaval gehoord. Toen zeg ik, maar die mensen vinden dat leuk dat wij dat doen. Ik zeg, is dat wel zo, want ik hou niet van covers. Ik zing altijd originele muziek. En bijna altijd. Maar het is helemaal leuk geworden. Ja. En wat vindt u van het nummer? Ja, geweldig goed geschreven, muzikaal geschreven. Arrangement is mooi. We hebben met Marlstone de originele tracks kunnen krijgen. Ik denk dat zij er ook mee aan zijn gekomen. Dat zij dit wel zagen als zij er een kans hebben voor Nederland. Ja. Heeft u enige kritiek daarvoor gehoord? Vooral uit Limburg? Nee, helemaal niet. Want Limburgers zijn nog een beetje chauvinistisch. Die willen graag hun eigen liedje en de eigen tekst houden. Nou, ja, dat is toch goed? Dat kan. Hè? Maar niks gehoord verder van dat zo'n liedje niet eigenlijk in het Nederlands kan? Ik denk dat de Limburgers niet zo kinderachtig zijn, hoor. Daar geloof ik niks van. Want dat is een vlot volk. U gaat het vandaag zingen? Ik wou het eerst niet zingen, want ik dacht, dat kan ik niet maken. Want ik heb die jongen niet bij me, Dario niet bij me. Dus toen dacht ik, nou. Maar ik hoor net dat ik het absoluut moet zingen. Dus ik haal wel een paar zangers uit het publiek. Lijkt me helemaal leuk. Hier is de Grammenam van het feestlied Inca Marina. Ik hou van dansen en muziek. Hij de vida in de baar Espanja. Van oude trots en romantiek. Hij de vida Espanja. Een zegen naar de handel.
heb zo net zitten luisteren naar een fantastisch koor. En dat koor, dat ga ik vragen of die met mij meezingt. Ze heten Joeks. Joeks Mok Toezoer. Ja, zo heten ze. En die gaan met mij meezingen. Ja, die gaan. En dat vind ik helemaal te gek. Als jullie hier nou even bovenop een grap gaat, dat niet. Een paar achter mij. Hoorders, hier moet ik even een kleine verklaring bij geven. Dit lied is geschreven door een hele lieve meneer hier uit Venlo. Aha, en die is hier. Ze zeiden hij heeft een beetje een kaal hoofd met een brilletje op. En wie is dat? Zou die hier wel willen komen dan? Want ik heb natuurlijk wel even een man nodig, hè, die meezingt. Want ik zing dat lied alleen maar in het Nederlands. En als ik hier weer kom, dan zal ik het toch wel in het Venloos of in het Limburgs moeten zingen. Zeide jij dat? Nee, hij is het niet. Is dit hem? Nee, dat is hem ook niet. Is hij er niet? Van Wachtmanhuis, hoe heet hij nog maar? Quinn, ja, Wachtmadam. Quinn, wat zeide jij, Quinn? Durfde jij niet bij tante Im te komen? Ik bijt niet. Quinn, kom jij eens hier? Hij was hier, ik weet zeker dat hij gesignaleerd is. We zullen hem spotten middels de tv. En oh wee, als hij tussen het publiek staat, dan gaat hij bij tante Im over de knie. Is dit hem? Is dit hem? Dat is een man, ik dacht, oh, wat een knappe jongen. Nee, Quinn, kom maar gewoon. Kijk niet naar een mooie man als je me lief bent, ja toch? Nou, oké, het lukt niet. Ik moet het Limburgse gedeelte dan laten doen en laten zingen door. Zingen jullie dan maar Dario's plek? Ja, maar oké, we gaan hem doen. En jongens, hij trekt het in het westen. Hij doet het hartstikke goed. Een heerlijke dag. Here we go, come on. Limburgs gaan doen. Hey, zonnetje doet mee. We pakken onze spullen en gaan naar de zee. Zodra de zon gaat schijnen, krijg ik een goed gevoel. Ik zeg tegen mezelf, ja, de boel. Een terrasje pappen, wat is dat zo fijn. Lekker mensen kijken, zomaar voor de gein. We gaan het even leven, maken er wat van. Alles en ook iedereen is in de pan. Vandaag wel tegen de zijn. Kom aan met ons mee, dan gaan we uit de bol. Zo met het mooie.
binnen handbereik. Gaan we voor een feestje en verder geen gezeik. Vandaag wordt hier een festijn. Vandaag gaan we alleen voor de gein. Let op, Venmo. Hey. Het is vandaag je zondag. Daar voor ons de zon gaat schijnen. Dit is de zaak. Je maakt het vrolijk met jouw heerlijke laag. Marina optreden zojuist met een Venlo's nummer. Kan dat? Ja, waarom niet? Ja, tuurlijk kan dat. In het Nederlands? Ja, tuurlijk. Doet u dat ook of niet? Sorry, ik heb kan dat, Imke Marina, een Nederlands nummer in het Nederlands zingen? Oh ja, voor mij mag ze dat doen hoor, want het zijn geweldige nummers. Dus het is al een hele eer dat ze dat doet. Ik vind het prima. Mij maakt het niet uit. Maar het publiek zong toch de Limburgse versie mee, of niet? Ja, uiteraard. Maar ken je ook... Och, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Och, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Een echt Venlo's lied van Boermans. Ook in het Nederlands vertaald. Alle goede Limburgse liedjes worden gewoon overgenomen. Mag, het mag. We zijn er trots op.